Welkom bij Sal's Place podcast. Vandaag gaan we een verhaal vertellen dat zelden in zijn geheel wordt verteld. Niet omdat het geheim is, maar omdat het ongemakkelijk is. Het gaat over de relatie tussen Rusland, de NAVO en de Europese Unie. Over 30 jaar geopolitiek die ons continent heeft gevormd, maar waarvan slechts een deel in het publieke debat terechtkomt. Deze aflevering is geen pleidooi voor Rusland. En het is geen aanval op Oekraïne. Het is een poging om de andere kant van het verhaal te reconstrueren. De kant die vaak ontbreekt wanneer we het hebben over de oorlog die nu Europa bepaalt. Want zonder die context is het onmogelijk te begrijpen hoe we in deze situatie terecht zijn gekomen. En nog belangrijker, hoe we er ooit weer uit kunnen komen. Dit is Sal's Place podcast. Meer nieuws, diepgang en onverklaarbare zaken. Om te begrijpen waarom Rusland zo reageert op NAVO-uitbreiding, moeten we terug naar 1990. De Berlijnse muur is gevallen. De Sovjet-Unie bestaat nog, maar wankelt. Duitsland staat op het punt herenigd te worden. En in die context vinden cruciale gesprekken plaats tussen Amerikaanse, Duitse en Sovjetleiders. In die gesprekken valt een zin die later een geopolitische tijdbom blijkt. Not one inch eastward. De NAVO zou zich niet uitbreiden richting de Sovjetgrens. Deze uitspraak werd gedaan door Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken James Baker en ook door andere westerse leiders. Het was geen formeel verdrag, maar het stond wel in diplomatieke notulen, memo's en gespreksverslagen. Voor de Sovjetleiding was het een duidelijke strategische toezegging. Als Moskou instemde met de Duitse hereniging, zou de NAVO niet opschuiven richting het oosten. Maar na de val van de Sovjet-Unie veranderde de geopolitieke realiteit. Vanaf 1999 traden achtereenvolgens Polen, Hongarije, Tsjechië, de Baltische Staten, Roemenië, Bulgarije, Slowakije, Slovenië en later nog meer landen toe tot de NAVO. In totaal 14 landen, allemaal richting de Russische grens. In het Westen werd dit gezien als een logisch proces. Landen die zich wilden aansluiten bij een defensieve alliantie, uit vrije wil. Maar in Moskou werd het ervaren als een opeenstapeling van gebroken beloften. Een langzaam, maar onafwendbaar opschuiven van een militaire alliantie die oorspronkelijk was opgericht tegen de Sovjet-Unie. En precies daar begint het misverstand dat 30 jaar later zou exploderen. Om te begrijpen waarom Rusland NAVO-uitbreiding als existentiële bedreiging ziet, moeten we terug naar de Tweede Wereldoorlog. De Sovjet-Unie verloor naar schatting 27 miljoen mensen in de strijd tegen Nazi-Duitsland. Geen enkel ander land betaalde zo'n hoge prijs. Hele steden werden weggevaagd, families uitgeroeid. Het collectieve geheugen van Rusland is doordrenkt van de angst voor een invasie vanuit het Westen. En wanneer u dat weet, begrijpt u waarom Rusland veiligheid niet ziet als een abstract concept, maar als een kwestie van overleven. En waarom elke militaire beweging richting zijn grenzen wordt geïnterpreteerd door de lens van dat trauma.
De NAVO werd in 1949 opgericht als bondgenootschap tegen de Sovjet-Unie. Dat was geen geheim. Het stond in de documenten, in de retoriek en in de strategie. Voor Rusland was de NAVO nooit een neutrale organisatie. Het was een militaire alliantie die was ontworpen om de Sovjetmacht in te dammen. En toen de Sovjet-Unie uiteenviel, hoopten sommige Russische leiders dat de NAVO zou worden hervormd of zelfs ontbonden. En dat gebeurde niet. Sterker nog, de NAVO breidde uit, steeds dichter naar de Russische grens. En in de Russische perceptie werd een oude vijand steeds groter, steeds sterker en steeds dichterbij. Het Westen zag stabiliteit en Rusland zag omsingeling. Twee wereldbeelden die nooit bij elkaar kwamen. Fast forward, even doorspoelen naar 2013. Oekraïne staat op een kruispunt. President Viktor Yanukovych twijfelt over het tekenen van een associatieverdrag met de Europese Unie. Hij kiest uiteindelijk voor uitstel, onder druk van Rusland. Dat besluit leidt tot massale protesten op het Maidanplein in Kiev. Wat begint als een pro-Europese beweging, radicaliseert in de loop van de maanden. Er vallen doden. Sluipschutters schieten op demonstranten en politie. Tot op de dag van vandaag is niet volledig duidelijk wie verantwoordelijk was voor welk geweld. De situatie wordt chaotisch, explosief, oncontroleerbaar. In februari 2014 vlucht Yanukovych het land uit. Het parlement zet hem af onder omstandigheden die door Rusland en sommige internationale juristen worden gezien als ongrondwettelijk. De Verenigde Staten zijn actief betrokken bij de politieke transitie. Een gelekt telefoongesprek tussen Victoria Nuland en de Amerikaanse ambassadeur in Kiev laat horen hoe zij bespreken wie in de nieuwe regering zou moeten komen. Voor veel westerse landen was dit een revolutie. Voor Rusland was het een door het Westen gesteunde machtswisseling, een regime change aan zijn grens. En voor Moskou was dit het moment waarop Oekraïne definitief in het westerse kamp leek te vallen. De annexatie van de Krim volgde vrijwel direct. Niet alleen om strategische redenen, de marinebasis in Sebastopol, maar ook omdat Rusland ervan overtuigd was dat Oekraïne op weg was naar NAVO-lidmaatschap. In de Russische perceptie was dit geen agressie, maar een defensieve reactie op een dreiging die al jaren werd opgebouwd. In Nederland speelde zich in 2016 een opvallend moment af. Het Oekraïne-referendum. Een raadgevend referendum over het associatieverdrag tussen de EU en Oekraïne. 61% van de Nederlanders stemde tegen. En de redenen waren divers. Er was bezorgdheid over corruptie in Oekraïne. Over de snelheid waarmee de EU zich uitbreidde. Over de geopolitieke implicaties van het verdrag. En vooral over de vraag of Europa hiermee niet een conflict met Rusland zou uitlokken. En veel van die zorgen werden destijds weggezet als populistisch, irrationeel of anti-Europees. Maar in de jaren daarna klonk steeds vaker de vraag of de Nederlandse kiezer niet iets zag wat de politieke elite negeerde. Het verdrag kwam er uiteindelijk toch. De uitslag werd politiek genegeerd. En daarmee werd een signaal dat uit de samenleving kwam, een signaal van geopolitieke voorzichtigheid, terzijde geschoven. In die periode waarschuwde Thierry Baudet dat het associatieverdrag Oekraïne in een geopolitieke spagaat zou brengen. Dat het Westen Oekraïne steeds verder in zijn invloedssfeer trok, terwijl Rusland dat nooit zou accepteren.
Hij stelde dat dit beleid het risico op een conflict met Rusland vergrootte. Destijds werd die analyse door veel partijen fel bekritiseerd. Maar na 2022 klonk de vraag of sommige van die waarschuwingen niet dichter bij de werkelijkheid lagen dan men toen wilde erkennen. Niet omdat Baudet gelijk moest krijgen, maar omdat geopolitiek soms minder draait om idealen en meer om harde machtslogica. Het is een ongemakkelijke gedachte, maar wel een die in deze reconstructie thuis hoort. Tussen 2014 en 2022 woedde in de Donbass een oorlog die in het Westen relatief weinig aandacht kreeg. Dagelijkse beschietingen, duizenden doden, een bevroren conflict dat elk moment kon escaleren. Voor Rusland was dit een bewijs dat Oekraïne instabiel was en dat NAVO-uitbreiding richting dit gebied onacceptabel zou zijn. Voor het Westen was het een bewijs dat Oekraïne juist bescherming nodig had. In 2021 en begin 2022 liepen de spanningen op. Rusland eiste schriftelijke garanties dat de Oekraïne nooit lid zou worden van de NAVO. De NAVO hield vast aan haar open-deurbeleid. Diplomatie liep vast. Beide kanten zagen zichzelf als rationeel. Beide kanten zagen de ander als provocateur. En toen, op 24 februari 2022, viel Rusland Oekraïne binnen. Een daad die internationaal werd veroordeeld, maar die in de Russische perceptie werd gepresenteerd als een preventieve actie tegen een dreiging die al 30 jaar werd opgebouwd. En wanneer u deze geschiedenis in één lijn ziet, wordt duidelijk dat dit conflict niet in 2022 begon. Niet in 2014, niet in 2008 toen de NAVO voor het eerst sprak over mogelijk lidmaatschap voor Oekraïne en Georgië. Het begon in 1990 met een belofte die nooit formeel werd vastgelegd, maar wel werd gehoord. Het begon met twee wereldbeelden die nooit bij elkaar kwamen. Met een NAVO die stabiliteit zag in uitbreiding en een Rusland dat diezelfde uitbreiding zag als existentiële bedreiging. Europa heeft lang geopolitiek gezien door de lens van idealen en Rusland door de lens van veiligheid. En ergens tussen die twee perspectieven is de diplomatie verdwenen. We zitten nu in een conflict dat ons continent nog jaren zal bepalen. De vraag is niet wie er gelijk heeft. De vraag is hoe we hieruit komen zonder verdere escalatie. En daarvoor moeten we de geschiedenis kennen, ook de delen die we liever niet horen. Dit was Sal's Place Podcast. Bedankt voor het luisteren en graag tot de volgende keer. Tot zover Sal's Place Podcast. Volgende week meer. Kijk voor het laatste nieuws op salsplace.nl.